Hola. Goeie. Ja, ik zeg hola, want dat is Spaans. Ja, maar olé zit in het lied. Ja, maar het is Spaans. Nou, iemand heeft geprobeerd om Spaans te spreken. Maar die kon het eigenlijk niet zo goed. Muchos gracias. Ja, toen heeft hij gewoon aan alle woorden heeft hij os geplakt. En toen was het Spaans. Slim, hè? Nou, het gaat over een stier en een koe. Oh, en die stier, dat stier, die is verliefd. Het lied heet De Verliefde Stieros. En we gaan het eerst een keertje voordoen. Jullie krijgen een luisteropdracht. De vraag is, hoe heet de koe? Een grote stier was uit Spanje, die was zo verliefd als de donker zijn oren. Olé, ze heette Bella Catrina, een droom van een koe met prachtige hormos. Olé. Het antwoord op de luistervraag is natuurlijk Bella Catrinos. Dat is de naam van de koe. Ik denk wel dat de kinderen nu wat mee kunnen doen van dit lied. Wat denk jij? Ja, ik denk dat er daar ook zeker tijd voor is. Als ze nu in elk geval klap klap meedoen. Ja. En olé. Ja, dan moeten ze natuurlijk wel weten wat wanneer komt. Ja. Nou, leggen we dat even uit. Ja. Een grote stieros uit Spanje, die was zo verliefd dus tot over zijn oren olé. Ze heette Bella Catrinos, een droom van een koeios met prachtige hornos olé. Dan komt die tralala. Die kun je ook meedoen volgens mij. En dan aan het einde van die tralala komt alleen olé. Olé. Dus de eerste twee keer is het klappen en de laatste twee keer olé. Nou, simpel toch? Ja? Een grote stieros uit Spanje, die was zo verliefd, dus tot over zijn oren, olé. Ze heette Bella Catrina, een droom van een koeios met prachtige oren, olé. La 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 la
couplet-coupletjes en die verdelen we steeds in twee stukjes. Dus ik zing drie zinnen voor. Als ik naar mij wijs, ben ik aan de beurt. En als mijn handen naar jullie wijzen, dan is het aan jullie de beurt om die drie zinnen na te zingen. Een grote stier uit Spanje, die was zo verliefd, dus dat over zijn horos olé. Nu jullie? Een grote stier uit Spanje, die was zo verliefd, dus dat over zijn horos olé. Volgende stukje, ik weer. Ze heette Bella Catrina, ze droom van een koei als met krachtige hornos olé. Dan gaan we over naar tralalala. Tralalala. En ik zal hem eerst even voordoen. Om het olé achteraan te roepen, dan ben je helemaal een topper. Moeten we dat nog een keertje oefenen dan? Ja, dat gaan we even een keertje laten horen. Ik zing weer drie zinnen voor, daarna zijn jullie aan de beurt. Een grote toreador, die zag dat de stieros had liefdesverdriet als alleen. Grote toreador, die zag dat de stieros had liefdesverdriet als alleen. Hij krapte vaak in zijn haar, door zijn pikkerde uros, bedacht door een plan als alleen. Jullie? Hij krapte vaak. Hij maakte veel kleuren foto's van prachtige koeien, waaronder Catrina's olé. Jullie? Hij maakte veel kleuren foto's van prachtige koeien, waaronder Catrina's olé. Hij liet ze zien aan de stieros, die wild enthousiast als een gat in de lucht sprong. Olé. Jullie? Hij liet ze zien. Luisteren en daarna nazingen. Ja, net zo lang tot het goed lukt. Ja. We gaan wel voor perfectie. Ja, want het zijn natuurlijk wel heel veel woorden die je moet
onthouden. Nou ja, en dan kun je nu het lied helemaal mee gaan zingen als je er klaar voor bent. En de tekst komt in beeld, dus die hoef je nog niet helemaal uit je hoofd te weten. Nou, heel veel plezier met het lied De Verliefde Stieros. De stieros uit Spanje, die was zo verliefd, dus tot over zijn oros, olé. Ze heette Bella Catrina, zijn droom van een koeios met prachtige hornos, olé. Tralalala, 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 olé. Probeer onderstaand ritme te spelen tijdens het refrein. Ik geef even een voorbeeld zoals je het zonder instrumenten kunt doen, dus voor thuis. We beginnen met het makkelijkste ritme, dat is stampen met je voet. Dan krijg je... Het klappen in je handen doe je zo... Samen klinkt dat zo. Olé! Heel veel succes met oefenen!